by the sniper. So a sniper was aiming and targeting a child. Some days you didn't eat at all, some days you just remember you didn't eat for a couple of days and then you had to find something to eat. So it's done the family brings something or the neighbors bring something. You share on the paper that you did how it was. Every was je eend? Was je mooie eend? Kwaak! Ja, dat komt Maxima met de mooie eend. Zo kan ik niks meer zien. Zo kan ik niks meer zien. Kwaak! Kwaak! Kwak, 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 kwak. Dit is een mooie eend. Dit is een mooie eend. Ja, Maxime heeft een mooie eend. Maxime heeft een mooie eend. Quanto è successo? È un atto di gravità inaudita. Comunque la lotta politica a tutti i livelli. Een aantal uren voor vanochtend de stembureaus opengingen. Bij het Joegoslavië-tribunaal begint morgen het proces tegen Radovan Karadzic. Ah, Lasma gewonnen. Lasma gewonnen. Oh, Lasma gewonnen. Dan moet je spelen. Dan moet je samen spelen. Ja.